Friesland jet met Greensland en Drenthe tot de provincies dat het meeste aan sport dienen wordt. Dat blijkt uit een onderzoek van het ministerie van Volkszoens. In uw provincie docht in de gemeente 8 Karspelen bij dik 64% van de huishoudens 1 of meer mensen net aan sport. Ik heb verwetterdeel en eerstelling werf het kwalijk sporten, zo staat in het onderzoek. Meerdere jongens hebben vrede in Jorwert de auto bestuurd die uiteindelijk verongelukken. Dat bleek in het gesprek die de politie maar de belutsende viert had. Bij het ongeluk kwam een 18-jarige jongen uit het dorp om het lippen. De 16-jarige jongen die het laatste ried, werd wel zien als veroorzaker van het ongeluk. De Hegeskwallen NHL en Stenden in Ljouwert zijn nu uitzetten met een post-HBO-opleiding lesjano en Pjutten en Beukers. De initiatiefnemers hebben de opleiding opzetten omdat ze vinden dat Ben in de groepen 1 en 2 nou te squals les krijgen en aanrekenen worden op de resultaten van toetsen. Nevens de HBO's is het volle beter om op een meer boetelijke wijze de band te ontwikkelen. Friesland krijgt een fabriek dat plastic uit organisch afval maken wordt. Het gaat om een groot primeur. Het bioplasticfabriek komt in Oude-Harska op het terrein van Omren, dat ik deelnemer is in het project. De bouw die het plant voor begin takomier en zal werkbieren ontziental meesken. Joen en vannacht dan in de bewolking, het wordt een gratis alve. Morgen bewolking, het beeld wel droeg, zo nog wat zinnen. Temperatuur 18 graden en er stiert een matige noordwestenwind.